De Koninklijke Harmonie Sint Martinus uit Ompgermie heeft mij in het jaar 2016 gevraagd om dirigent te worden naar aanleiding van een deelname aan het Wereldmuziekconcours, de Kerkrade, 2017. Vermits ik al ervaring had als dirigent op die wedstrijd en al ook 1 keer gewonnen had met een ander orkest, vonden ze mij de geschikte kandidaat om dat op 1 jaar voor te bereiden. Want ze hadden nog maar 1 jaar voorbereiding. En dat is heel goed meegevallen, want wij zijn vice-wereldkampioen geworden in eerste divisie. En nadien liep eigenlijk alles vanzelf. En amuseren wij ons wekelijks op zaterdagavond. Zodoende. Ik ben als dirigent heel tevreden over ons concert van vandaag. We hebben prachtige solisten. We hebben een hele goede gezamenlijke klank gecreëerd. Heel mooie kleuren gemaakt. Ik zou niet beter wensen. We hebben een hele toffe voorbereiding gehad ook. Met heel veel plezier op de repetities. 2 heel toffe try-out concerten. En het werd alleen maar beter. En vandaag was het summum, zoals ze zeggen. En er was eigenlijk niks op aan te merken. Het was een plezier om te mogen dirigeren.